Het land lijkt erbij als een woestijn. De droogte van de oude tijd breekt jippelboeren soer op. Zei ik Fokke de Jong van Ternaat. In maaie vlindier wie zijn bouwgroen nog in grutte sompen door de bakken maar rein die het vallen dien. Maar nou is het correct oversom. Nou, we staan hier in het perceel Riapelt, Burgers. En nou ja, het is wel aardig droog. Zet je hem scheuren, dan ben je wel aardig wat kluten. En ja, die maakt je appels net beschadigen. En het is al je wel machinewerk. Dus je wil wel graag dat het product, de kwaliteit goed is. Gewoon wij hier de Jong al lang met de machines het land op west. Maar het wachten is op meer Rijn. En dat heeft nota nog net west. Nee, dat is wat buiken waar we nog gewoon halen. 600 mm, dat is een druppel op een gloeiende plaat. Er is zeker 24 mm ruimwetter vernedig om ze veilig uit de groen te hellen. Die appels kunnen voor eerst nog wel even in de groen zitten blijven. Als er 4 is, dan is alle hands aan dek en dan plangas ervoor. Ja, dan broezen we ervoor.